Zo, uit de wien en in de zinnen is het best noffelijk waar, maar toch ga ik de sjaal omdien, want het past wel bij het waarbeeld. Justerjoen de aanroende nachten van de morgen, toch pittige buien met sneeuw en dan lijkt het soms wel, of is het even wit, dat wiet soms ik wel een beetje. Maar ja, de groen is nog warm en het is nog net koud genoeg, maar het wordt wel een koude nacht. Joen en vannacht, helder waar, rustig waar, temperaturen 0 en min 2 graden op het Versteloon. Steeds met zo'n 3 of 4 graden op de eiland en direct onder de kust onder invloed van het zeewater natuurlijk. En wien, ik zei het al, rustig waar is er haast net, komt uit verschillende richtingen bij en die is zwak of op zijn heegst matig. En dan moeten we we beginnen met niet maar autorouten scrabben, misschien eerst ik nog wel even wat zin, ik ga hem wel intekenen, maar al heel vlug begint de loft en wordt het bewolkt. En let op de dag in de rim van de middenmorgen, dags wel ruim en lichte ruim. De temperaturen morgen zijn 8 tot 10 graden. Het wordt wat een wetterkoude, kille dag, maar een stevige zuid-zuidwestenwind. En die wind is krachtig, misschien betiden wel hut in het waardgebied. Nou, dan terug naar de joen en de nacht. Ruim en flink wat ruim en dan het vooruitzicht. Manje, ik nog een dag maar betiden ruim. Maar een temperatuur zou bij de 9 graden hinnen. En op deze willen ze even wat zinnen, maar ik een aantal buien of buikers. Ik wist zo'n 9 graden. En op maandje, dat is wel zo'n 10 graden en nog altijd buien en buikers. En hoe dat nou verder gaat, we moeten manje maar weer even in het waarsjen.